Nou, dit wordt het dan wel. Ik bedoel, er wordt hier energie-neutraal gebouwd. Nu met Gazprom en alles, zeg maar. Maar hier gaat nu enorm veel energie erdoor. Dus als je het hebt over je footprint en dus ook weer wat laat je achter, dan is het niet alleen een mooi bad met glijbanen wat we maken. Maar het is ook in de toekomstbestendigheid is het ook een verantwoorde investering van wat je doet. Dat wat we hier erdoor stoken, eigenlijk zou je dat bijna niet meer moeten willen, zou ik maar zeggen. De gedachte is dat het binnenbad, inclusief kleedruimtes en zo, gedurende de bouw gewoon goed geopend blijft. Dus dat daar ook, wat ik heel belangrijk vind voor de zwemles, de kinderen, die krijgen geen achterstand in hun diploma halen en dergelijke. Dat kan gewoon door. Kijk, en we zullen wel natuurlijk, kijk, buitenbad zullen we een tijdje zonder moeten doen. En ik ben drukdoende om te kijken hoe, want de sporthal gaat er ook af, hoe we daarvoor de partijen die daar nu gebruik van maken een goede oplossing voor kunnen vinden. En dat is wel een beetje in wat ik net aangaf van, gedurende de bouwperiode, nou, met elkaar gisteren een gesprek over gehad, een beetje geven en nemen. Maar vertrouwen in dat we daar goede dingen in kunnen doen. Ja. Almelo is een mooie stad en het wordt alleen maar mooier. We zijn een beetje tukker, dus ook een beetje nuchter. Maar we mogen er ook wel een beetje trots op zijn. Dit is best knap wat we hier gaan doen en dat we dat krijgen. En dat wordt Almelo ook weer nog prettiger van. En ik geloof daarin dat... Ja, het welzijn van onze burgers samenhangt met wat voorzieningen, onderwijs en zorg en alles wat ze hebben. De woningen hadden we het net al over. Nou, dat kan niet in één dag, maar ik heb 10 jaar geleden ook lang in Almelo gewerkt, maar ik zie een heel groot verschil in die 10 jaar en dat vind ik mooi. Hoeveel? In zijn totaliteit 21 miljoen euro. Ja, en dan doen we daarvoor ook de sporthal. Hè? Dus het is niet alleen het zwembad, maar ook de achterliggende sporthal. Die wordt geïntegreerd in het ontwerp. En het buitenbad. Een enorm bedrag, maar wel een goede investering. Want door dat geld op deze manier te investeren, besparen we zoveel op onderhoud en op energiekosten. Dat 75% zeg maar, van de jaarlijkse kapitaallast, zeg maar de hypotheek die de gemeente hiervoor opneemt, gedekt wordt door die besparing. Dus weet je, als we niks doen was ook geen optie, omdat hier de boel echt verouderd is. Het bad is in de fundamenten al 60 jaar oud, is betonrot aanwezig. Of we hadden moeten gaan investeren in een renovatie met een hele onzekere uitkomst. En nu we nieuw bouwen, kunnen we driekwart van de kosten besparen op energie en op onderhoud. Nou, en dat is eigenlijk een hele goede deal voor ook de gemeenteportemonnee. En uiteindelijk dus de portemonnee van onze inwoners. De burgemeester of een van de wethouders nou een mooie duik in het nieuwe zwembad? Augustus 2024 is de planning, als alles mee zit, dat het bad in de zomer van 2024 dus open kan.